Leuk dat jullie weer kijken naar deze nieuwe Doe Het Jezelf. Vandaag ben ik weer met Yvonne, net zoals de vorige keer. Gezellig, leuk. Ja. Ik heb er zin in. Ik ook. Kun je vertellen wat we gaan doen? We gaan vandaag van oude spullen gaan we een industriële look maken. En dat gaan we doen met roestverf. Ja, dus ja, je hebt er eigenlijk een aantal dingen voor nodig. De kwasten en de verf. Maar je hebt een speciale verf in dit geval. Ja, want we hebben roestverf. Dat is zwarte verf. En daarbij gebruik je de activator om het dan roestig te krijgen. Ja, dus we gaan je laten zien hoe dat moet. Nou, dit is de verf en de activator. We hebben alles een beetje aan een bakje gedaan. En, ja, is wat makkelijker. Ja, en we hebben ook net nog eigenlijk het bijverzonnen dat we een stoel een makeover gaan geven met chalk paint. Oftewel krijtbordverf. Dus ja. Ja, ik ben heel benieuwd. Ja, ik denk dat het wel echt heel leuk wordt. Ja, ik ook. We beginnen als eerste met de roestverf. Dus de zwarte verf die ik hier heb. Ja, en daarna gaan we, in ieder geval, dit moet dan ook nog erheen, toch? Ja, dit moet daarna eroverheen, want dit, dat is zeg maar de activator, dat zorgt ervoor dat het roestig wordt. Ja. Ja, dus dat moet je wel echt erbij hebben. Dus deze combinatie is gewoon heel belangrijk, anders krijg je het niet roestig. Ja, dus dat willen we natuurlijk wel. En daarna gaan we dus dan met die stoel verder, maar dat laten we straks gewoon zien. Dan gaan we nu de activator gebruiken, want die zorgt ervoor dat het roestig wordt. Maar dat moet je wel gebruiken als het product nog nat is. Nou, we staan nu bij de stoel en die gaan we even schuren en dan verven. Ja. En daarna ook weer de poten met jouw speciale verf. Ja, dan gaan we dan met de roestverf weer de poten verven. Ja. Nou, dit was alweer het eindresultaat. We hopen dat jullie het leuk vonden. Ik vond het in ieder geval leuk om te doen. Ja, ik vond het leuk dat ik weer wat met je kon samen doen. Ja, en vergeet vooral niet te abonneren op ons kanaal en natuurlijk op Yvonne's kanaal. Alles staat hier in de description. Ook de verf waar het vandaan komt. Ja. En tot de volgende keer. Dankjewel. Doeg!